Goedemorgen Bert, Goedemorgen. welkom. We hebben een tweede researchbabbel. De vorige researchbabbel die heb ik gedaan met Joachim. Het ging over AI, over augmented development. Vandaag gaan we denk ik een stapje verder, hè. Over AI agents. Heb ik het eigenlijk juist begrepen dat dat de volgende grote stap is in heel het AI gebeuren? Het is inderdaad toch wel een hype-term. We komen die heel veel tegen. En we kunnen inderdaad zien als een zekere evolutie in AI-systemen. Ja. Ja, want zo'n AI-agent, kan je nog eens even precies uitleggen? Wat is een AI-agent en wat is het verschil met wat we nu kennen, zoals een ChatGPT, een large language model? Waar zit exact het verschil? AI-agents maken gebruik van large language models, van grote taalmodellen. Maar ze doen dat om heel complexe problemen te kunnen oplossen. Ze kunnen redeneren om bepaalde planning te maken, een complex probleem opdelen in deelstappen. En om bepaalde tools te gebruiken om bepaalde acties uit te voeren. Dus het is een evolutie van de huidige systemen. Dus we kennen allemaal ChatGPT, dat tekst kan genereren of samenvatten. Maar dat is eigenlijk een one-shot operatie. Bij AI-agents kunnen we in iteraties werken. Kunnen we grote problemen gaan opsplitsen in deelproblemen. Kunnen we kijken van, is de tussenliggende output is die correct, ja of nee? Daarover gaan redeneren, gaan bijsturen. Dat is typisch wat je ziet bij AI-agents. We noemen dat react, reasoning en acting. Twee stappen die in een loop uitgevoerd worden. Dus eerst wordt er geredeneerd over de eerstvolgende stap die moet uitgevoerd worden. Die wordt dan uitgevoerd in die act-fase. En de output van die uitvoeringsfase komt terug naar de redeneerstap om verder te redeneren over de volgende stap. Dus dat maakt dat AI-agents complexere problemen kunnen oplossen en ze werken op een andere manier. Ja, want een tussenstap, denk ik, is dat je zoiets hebt als AI-workflows. Waarin verschilt dan een AI-agent exact? Ja, er is wat discussie en ook er zijn verschillende complexiteiten van AI-agents, laat het mij zo uitdrukken. Wat we vandaag zien is dat iets al heel snel een AI-agent genoemd wordt, ook uit marketingperspectief uiteraard, verkoopt goed. Maar het is een hals spectrum aan, zeg maar, low complexity agents en dan agents die heel complex zijn. Dat heeft te maken met een aantal eigenschappen van agents, zoals de mate waarin ze redeneren om bepaalde outputs te bekomen, mate waarin ze externe tools gaan gebruiken om bepaalde acties te gaan uitvoeren, mate waarin ze ook kunnen samenwerken met andere agents, sub-agents eventueel, om specifieke taken naar behoren uit te voeren. Je kan alles in één agent of één systeem proppen, maar dan is de kwaliteit waarschijnlijk minder. En het hoeft ook niet. Je hebt veel cases waarbij het niet nodig is om bepaalde complexiteit in te bouwen in een systeem. Dan kan je met heel eenvoudige systemen, met een eenvoudige oproep naar een taalmodel, kan je iets al oplossen. Of zelfs zonder AI. Er zijn nog... Stel je voor, er zijn altijd klassieke systemen, rules-based systemen enzovoort. Dus ik geef altijd mee van, als je een bepaald probleem wilt oplossen, kijk dan eerst naar de meest eenvoudige oplossing waarmee je het kan doen. En niet onmiddellijk naar heel complexe AI-systemen. Nee. Want als je zegt van complex, dan, en je spreekt ook over iteraties, dat zijn zaken degene die je eigenlijk, zeg maar, in een eenvoudige chatbot, daar doe je die iteraties eigenlijk zelf. Je krijgt output en je denkt dan, oh ja, dit was toch niet helemaal wat ik verwacht had. En dan stuur je bij en dan krijg je nieuwe output die je denkt van, dat is al een beetje beter, maar we zijn er nog niet helemaal. Hoe doet zo'n AI-agent dat dan? Hoe bepaalt die of dat het al goed genoeg is? Uiteindelijk bepaal je als gebruiker of als bouwer van het AI-systeem een bepaald kader. Dus je hebt bepaalde specificaties van wanneer is het doel bereikt, het einddoel. Dus je kan dan zeggen van kijk, die tekst moet zo lang zijn, of moet die stijl hebben, of moet die en die inhoud bevatten. Dus je heeft een aantal criteria mee.
waarbij je jezelf, maar ook het AI-systeem kan evalueren van, ben ik er al? Maar je kan ook ingrijpen. En dat is ook een aspect bij agents dat misschien belangrijk kan worden. Ze kunnen dynamisch zijn, ook wat betreft het einddoel. Ja, maar dan moet je dan als developer van zo'n AI-agent, dat moet je wel voorzien. Want ik kan me voorstellen dat die AI-agent dat niet uit zichzelf doet. Inderdaad, dat moet voorzien worden. En dat is een stuk de engineering effort die er zit in het bouwen van AI-agents. Er zijn geen eenvoudige systemen, maar ook hele complexe. En dat is nu de métier van hoe bouw je zo'n AI-agent om op een betrouwbare manier die eindbestemming te bereiken. En dan is het je werk als engineer, zoals je dat dan noemde, dat is eigenlijk bepalen. Is dat ook bepalen welke tools dat er gebruikt mogen worden, of ligt dat eigenlijk in de handen van de AI-agent zelf? Dat hij zelf kan beslissen welke tools dat hij gaat gebruiken? Nee, dat bepaalt de bouwer, de engineer, bepaalt de lijst van tools die kunnen gebruikt worden. Je geeft die mee, typisch aan het taalmodel. Dus die modellen zijn erop getraind om, als ze een bepaalde input krijgen, en een lijst van tools, dat is typisch een beschrijving van de tools, een textuele beschrijving, en de technische interface, welke input, welke output heeft de tool. Om op basis daarvan te beslissen, 1, is het nodig om een tool te gebruiken om dit probleem op te lossen? Welke tool? In welke volgorde? Dus die beslissingen worden overgelaten aan het taalmodel. Ja. Dus die modellen zijn in staat effectief om te redeneren over het gebruik van die tools. Er kunnen uiteraard fouten in sluipen. En dat is ook een van de moeilijke kanten van AI-agents. Ze zijn ook heel moeilijk te debuggen soms, om te zien van waar is nu juist een fout ingeslopen. Ja. Maar die toolcalling is een van de zaken waar er fouten kunnen insluipen. Maar uiteindelijk heeft dan zo'n taalmodel een gestructureerde output. Dat is de naam van de tool. Die moet opgeroepen worden. En de inputparameters. Dus een model is ook in staat om uit de ongestructureerde input gestructureerde parameters te halen. Ja. Stel me voor dat je verschillende structuren hebt, zoals een JSON-formaat of een XML. Maar het is de AI-agent die op basis van de beschrijving van die tool eigenlijk zelf die conversie kan maken. Begrijp ik dat zo goed? Wel, typisch de output van zo'n tool-call noemen we dat. Eigenlijk is het niet het uitvoeren van de tool, maar het bepalen welke tool er moet opgeroepen worden. Typisch is die output JSON. Een JSON met de naam van de tool en gestructureerd de inputparameters. Ja. Wel, typisch, dus die JSON, het model geeft als output, die wordt gebruikt in de agent, typisch in gewone code, om die call effectief uit te voeren. Dus als de functie is, tel 2 getallen bij elkaar op, een add-functie met 2 parameters, dan heeft het taalmodel herkend dat het die functie moet aanroepen. En die geeft dan als output een JSON met de add-functie met parameter 1 en parameter 2. Twee waardes. Ja. En dat wordt dan gegeven effectief aan die functie, die dan kan uitgevoerd worden in code. Dus het uitvoeren van de tool gebeurt niet door het taalmodel. Het taalmodel zal enkel beslissen welke tool er moet aangeroepen worden en met welke parameters. Ja. En dat wordt dan doorgegeven aan die tool. Die tool die verwerkt de gegevens. Dat komt dan gestructureerd terug. En dan? Ja, uiteindelijk heb je een resultaat. Dat kan een finale output zijn, maar ook een deelstap, een deelresultaat. Dat komt terug bij het taalmodel. En het taalmodel redeneert dan terug over, heb ik hiermee het finale resultaat, ja of nee? Of is dit een deeloplossing en moet ik nu nog een tool aanroepen? Of moet ik mijn eigen algemene kennis aanspreken om het eindresultaat te brengen? Ja. Dat redeneren, dat denk ik, dat heb je gezegd, dat is het belangrijkste verschil met andere AI-systemen, waarbij dat je meestal als gebruiker zelf die redenering moet doen. Nu neemt die AI-agent dat over. Als je bij gewone AI-systemen al last hebt van hallucinaties, is dat hier dan ook exponentieel groter, dat gevaar? Klopt, zeker, want dikwijls die redeneerstap moet gebeuren op gegevens die onvolledig zijn of een onzekere context.
Dus de kans op fouten is wel reëel. En die redenierstap is slechts 1 zaak waar het kan fout lopen. Dus er zijn nog andere zaken. Ah, ja. Ja, dus wat heel belangrijk is om de kwaliteit in het oog te houden van zo'n systeem. Het is heel intensief om dat te gaan debuggen. Om te kijken van wat loopt er precies fout, wat is de oorzaken van de fout, om het dan te kunnen rechtzetten. Dus die toolcalling is al 1 zaak waar het kan fout lopen. Je hebt gezegd inderdaad de klassieke, de ChatGPT, de enkelvoudige call naar zo'n model. Ja, daar heb je ook een zekere vorm van non-deterministisch karakter. Hè. Dus als je 2 keer dezelfde input geeft, heb je niet noodzakelijk dezelfde output. Nee. Er zijn hallucinaties mogelijk, of gewoon fouten mogelijk. Dus er kan heel veel mislopen. En vandaar de noodzaak om zo'n systeem grondig te evalueren, met een bepaalde testset. En 2, om finaal, als zo'n systeem zou in productie draaien, om menselijk overzicht te houden. Mm-hmm. Dus het is altijd noodzakelijk om de outputs te laten nakijken door iemand van vlees en bloed. Ja. Die uiteindelijk eindverantwoordelijk is voor de output. Schuilt er daar misschien ook niet een beetje een gevaar in? Hè? Dat als je van zo'n AI-agent 5 suggesties krijgt en je merkt na 7, 8 keer van het is eigenlijk altijd gewoon de eerste suggestie, klik, ik vertrouw er eigenlijk wel op. Hoe zou je mensen daarvoor waarschuwen? Wat zou je good practice zijn om die routine er eigenlijk wat uit tegelijkertijd in te krijgen en uit te krijgen? Het is zeker een risico, want stel in het beste geval dat het AI-systeem goed performt, dus dat het betrouwbaar is, en je merkt inderdaad, het is altijd het goede antwoord of de goede suggestie, dan kan je als mens daar beginnen blindelings op vertrouwen. En het is moeilijk, richtlijnen, er zijn zekere richtlijnen nodig om te blijven die menselijke validatie doen. Ja. Zelfs al is het systeem quasi altijd juist. Op een dag, maar het zal niet morgen zijn, denk ik, kunnen we zodanig zeker zijn van het systeem, dat het heel betrouwbaar is, dat we er blindelings kunnen op vertrouwen voor bepaalde zaken, die misschien minder kritisch zijn. Ja. Maar tot op vandaag zou ik zeggen van hou zeker het menselijk overzicht. Ja. In een productieomgeving kan je spreken over foutenmarges, bijvoorbeeld in percentages. 0,2%, dat vinden we aanvaardbaar. Maar in onze sector, in de sociale zekerheid, dat is heel moeilijk om daar een percentage op te plakken. Heb je daar een suggestie voor van hoe dat we daar dan mee zouden kunnen omgaan? Kunnen we spreken over percentages? Percentages zijn moeilijk, maar het zal afhangen van de business case. Mm-hmm. In bepaalde cases is het niet zo erg als er een fout gemaakt wordt, als het een suggestie is, of een aanbeveling, of dat soort zaken. Als het effectief gaat over iets waar iets aan vasthangt, een bepaalde beslissing, en iemand heeft een bepaald recht niet gekregen omwille van die beslissing van het AI-systeem, dan hangen daar wel gevolgen aan vast. Mm-hmm. Wanneer is een systeem goed genoeg? Ja. En dat is een beetje waar we mee moeten omgaan in de AI-wereld, want in de klassieke wereld, zeg maar, de traditionele softwareontwikkeling, is alles deterministisch, is alles 0 of 1. Je hebt al een paar keer gezegd dat klassieke systemen die zijn meer deterministisch. 1 plus 1 is 2. Het is 1 of 0. Het is heel duidelijk. Er zijn algoritmes en je weet altijd, dit is de input en dat wordt de output. Bij een AI-systeem is dat niet. Nu, als ik heel even kritisch ben, bij personen is dat ook niet zo. Dus waarom zijn we strenger voor dat AI-systeem dan voor de normale gang van zaken? Normale gang. Ja, we zijn gewend van computersystemen dat ze de juiste output geven. Hè. Ja. Programmeren ze zo, dus het is juist. Uiteraard sluipen er ook fouten in, onbeschikbaarheden enzovoort. Ja. Mensen, inderdaad, de parallel met mensen is goed te trekken. Want ik denk, de huidige AI-systemen of AI-agents, als ze niet zo betrouwbaar zijn, dan gaan we ze van dichtbij gaan monitoren. Ik denk dat we dat ook voor een stuk doen met nieuwe medewerkers, junior mensen die
die toch van iets dichterbij moeten opgevolgd worden en ook begeleid worden of bijgetraind worden. En als we zien na verloop van tijd dat ze beter performen, dat ze betrouwbaardere outputs geven, dan kunnen ze iets losser laten. Ja. En ik denk dat we dat zullen zien in de toekomst ook met AI-systemen. Dat we eerst moeten zien dat ze goed genoeg werken. Ja. Ik spreek over goed genoeg en niet perfect. Dat ze betrouwbaar genoeg zijn. En dat we er dan meer blindelings tussen aanhalingstekens kunnen op vertrouwen. Ja, ik vind dat je daar ook een interessante item aanhaalt. Namelijk, als je dat vergelijkt met een junior medewerker, zo'n AI-agent, dan verwachten we na verloop van tijd dat die junior medewerker dat die inderdaad evolueert en beter wordt in zijn taken, minder fouten maakt, doorgroeit naar een senior. Kan zo'n AI-agent, zit daar ook dat zelfcorrigerende in? Namelijk dat die inderdaad na verloop van tijd, als je dus meer en meer, of als je genoeg human oversight hebt gedaan, dat die inderdaad beter wordt en dus minder fouten maakt. Het kan erop voorzien worden. Ja. Het zit er niet, als we spreken over grote taalmodellen, dat zit er niet standaard in. Nee. Uiteraard gaan die leveranciers hun modellen zelf wel gaan verbeteren na verloop van tijd, op basis van bepaalde feedbacks. Maar als gebruiker van zo'n groot taalmodel, blijft dat dezelfde versie van het taalmodel. Ja. En dus in je AI-systeem zou je dan zelf moeten een mechanisme inbouwen dat als je de output bekijkt en gebruikers kunnen aanduiden van dit was goed, dit was niet goed, typisch met een duimpje of wat textuele feedback, dan kunnen we dat soort input gaan verwerken in het systeem. We kunnen bijvoorbeeld zaken die goed verlopen als best practice gaan meenemen en als context gaan meegeven aan toekomstige uitvoeringen van die agent. In onze huidige situatie denk ik dat we nog geen gebruik maken van agents, ik bedoel binnen de context van Smalls, of zijn er eigenlijk al wel proof of concepts, degenen die bezig zijn? Wel, binnen Smalls zijn we aan het experimenteren, nu concreet in de context van Wave, de werkomgeving, van onder andere RSZ, is er een test aan de gang, waarbij het mogelijk maken om te zoeken in natuurlijke taal. Dus typisch kan je nu al zoeken op basis van een aantal criteria. Dat zijn denk ik meer dan 30 criteria, dus toch heel uitgebreid. Ja. En het zou eenvoudiger zijn om gewoon uw vraag in natuurlijke taal te stellen en dan uw zoekresultaten te krijgen. Ja. Dus dat is één experiment waar we nu mee bezig zijn. En ik denk dat heel veel bedrijven momenteel in de experimentfase zitten, of proof of concept fase. Ja. En het gevaar is een beetje dat je snel iets kan opzetten met die technologie en kan zeggen, kijk, voilà, ik heb een AI-agent. Ja. Maar de challenge zit hem in het controleren van de kwaliteit. Want typisch ga je zien dan dat de kwaliteit toch niet zo goed is, dat het systeem te traag werkt of er zijn allerlei problemen mee. En dan begint het werk. Ja. Om het effectief productie klaar te krijgen, dat is een lange weg. Ja. Eens dat dat dan in productie is, we hebben het er net ook al wat over gehad, dat ook dan is het werk niet klaar. Nee, en dan begint het werk voor een stuk in productie. Ja. Want dan krijg je effectief eigenlijk gebruik van echte eindgebruikers. Zie je hoe het systeem echt gebruikt wordt. Ja. En dan kan je gaan evalueren. Dan moet je gaan evalueren. De moeilijkheid is een beetje dat het gaat over niet-deterministische output dikwijls. En om dat te gaan evalueren is er dikwijls manueel werk nodig. Dus effectief door de lijst gaan van outputs, van was dit correct, ja of nee. En te gaan debuggen. Wat we ook aan het bekijken zijn, is een manier om dat automatisch te gaan doen. En een beetje paradoxaal schakelen we daar terug taalmodellen voor in. Ja. Om ook terug die evaluatie te gaan doen. Dus je hebt gezegd van op dit moment hebben we een POC lopen, eigenlijk zeg maar voor een product dat we zelf hebben ontwikkeld voor een klant. Zijn er ook POC's lopende dat je weet voor binnen Smalls, dus voor eigen processen, rond bijvoorbeeld software development zelf, rond testing, rond documentatie, dingen zoals dat?
Er zijn verschillende initiatieven. Rond software development is er heel veel te doen tegenwoordig. Dus elke leverancier van software development tools springt op die kar van Agentic AI. En er zijn ook tests lopende om te kijken van in welke mate zijn die betrouwbaar. Want men beweert dat dergelijke systemen code kunnen genereren. Dat is één, op basis van een beschrijving zelfs. Documentatie genereren, je testen opstellen en uitvoeren, controleren of ze passeren of niet, of ze in orde zijn of niet. Er wordt heel veel beloofd, maar natuurlijk is de kwestie om te zien van, is dat nu effectief betrouwbaar? Ja. Dus daar zijn we effectief mee bezig, om te kijken van, wat is er mogelijk, wat kan er? Specifiek ook in de context van testing. Wat kunnen we daar doen om zaken te automatiseren en te versnellen? Ja. En dat is één context, software development. We zijn ook nog aan het zien wat we kunnen doen in de context van project deliverables. Dus je hebt de projectmethodologie met een aantal deliverables, waar het nuttig kan zijn om misschien te helpen met het opstellen van die deliverables, maar evenzeer met het nakijken van de kwaliteit ervan. Ja. Voor degene die het opstelt, maar ook voor de mensen die het klassiek of traditioneel manueel gaan nalezen. En daar zie je ook wel tijdswinst, omdat een AI-systeem bepaalde zaken automatisch kan checken en suggesties kan doen voor een verbetering. Ja, en ik weet dat het PMO daar inderdaad ook mee bezig is. Dat is inderdaad wel heel indrukwekkend. Eventuele inconsistenties ook. In een lang projectrapport wordt er soms gestart met de management summary, dan nadien worden de zaken uitgewerkt, maar dan de datums kloppen niet meer, of de belangrijkste risico's kloppen niet meer, of dat soort zaken. Dus een AI-systeem zou deze zaken er kunnen uithalen en signaleren van, let toch eens op. Ja. Als je nog één takeaway moet geven aan onze kijkers, luisteraars, wat is die dan? Twee zaken misschien. Eén, denk gerust na over cases voor AI-agents. Het is een boeiende wereld. Zonder de verwachting van agents zullen al onze problemen onmiddellijk oplossen. Maar ik denk dat het nuttig is om te kijken van, zien we nuttige cases, goede kosten-baten, dat is belangrijk. Goede kosten-baten, evenwicht. Maar ik wil ook meegeven dat we moeten bedachtzaam zijn voor de risico's en de uitdagingen. Dus verwacht niet dat een agent alles perfect voor u zal doen, zonder volledig autonoom. Kun je niet blindelings op vertrouwen. Dus dat moet heel duidelijk zijn dat er bepaalde risico's aan verbonden zijn en bepaalde uitdagingen. Ja. En zoals je ook al had gezegd, eigenlijk zijn die risico's, omdat het net een meerstapsproces is, zijn eigenlijk nog groter dan bij wat we tot hiertoe al het meest kennen, zijn de chatbots zoals ChatGPT, Copilot enzovoort. Waarbij dat dan nog eens een keer extra in de werk wordt gezet. Inderdaad, maar laat ons dat niet tegenhouden om te exploreren en om nuttige cases naar boven te brengen. Voilà. Oké. Heel hartelijk bedankt voor deze babbel. Ik zie je graag een volgende keer. Ja, met plezier. Tot ziens.